Toolpalettes zijn commando's, arceringen en symbolen die je helpen bij het snel en efficiënt tekenen. Het tabje Draw bevat een aantal commando's. Als voorbeeld kun je direct lijnen tekenen die rood, geel of een ander lijntype hebben. Aanpassen van de tool doe je met de rechtermuisklik en Properties. Daar kun je eigenschappen instellen, zoals layer, kleur en lijntype. Met het tabje Arceringen laat ik zien hoe je eenvoudig een vlak inkleurt. Ook zelf arceringen toevoegen, zoals bijvoorbeeld grijze schuine lijnen, is snel geregeld. Klik op de arcering en klik in het vlak waar die moet komen. Het tabje BridgeCut Tools is voorzien van hulpmiddelen zoals Connect, waarmee je lijnen sluit en verbindt. Via Add Tools selecteer je bijvoorbeeld het Group commando. Rechtermuisklik en Add to Current Tool Palette om die toe te voegen aan je Tool Palette. Met de blauwe plus voeg je een nieuw tabje toe. Open een symbolentekening. Start de Explorer en selecteer categorie Blocks. In het rechterpaneel selecteer ik de gewenste symbolen. Dan rechtermuisklik en Add to Current Tool Palette. Nu kun je de symbolen zo in iedere tekening zetten. Ook nu weer rechtermuisklik om de eigenschappen aan te passen, zoals Prompt for Rotation. Het symbool kun je dan met de gewenste rotatie in de tekening zetten.